De eerste app Frieske Damjen is zo'n duurt een feit. Van de morgen wie de officiële presentatie met deputaire Tineke Skokker in het oude stadhuis van Frenscher. En dat weer, net toevallig, tegelijk met het Iepen FK Frieske Damjen. Ik denk dat is de app onslaan, Sil. Ik ben er haast wel van overtuigd. Ja, ik denk het echt wel. Ik bedoel, we hebben al je Scrabble op een boord, toen kwam WordFeud, dat was een groot succes. We hebben al je Damt op een daamboord, nu hebben we deze app. Het wordt een succes. De app is nevens het Damboen Friesk spul dus van Grutte Weerde. Vooral ook van nieuwsgierige dames van boeten de provincie. Het damen is net alleen meer hier in Friesland, maar we kennen damen verder naar Friesland. En we hoeven dat net meer met een daamboord te doen, maar we kennen dat op die app wel. Bij een op school, je hebt al een iPhone of een iPad. Digitale schoolborden. Daar ken die iPad, die app die kent er alle op. De provincie had financiële stipioen aan het nieuwe initiatief. Maar als doel dat ik de jongere generatie in de kunde komen kan met Frieske Damjen. Wij vinden het wichtig dat alle Frieske basisscholen in de kunde komen met de Frieske sporten. Nou, en als je dan zo'n app hebt, die kan je overal spelen, die kan je overal maar aan de gang. En de techniek spreekt de jeugd vaak ook aan. Dus dat is een prachtig middel om met het Frieske Damjen aan de gang.